Nou, we hebben een grote eer, een mooie gast voor vandaag. Jean-Michel Tour uit Toulon, uit Frankrijk. Dus hartelijk applaus. Welkom. En Jean-Michel is priester in een parochie in Toulon. En zijn hart ligt heel erg in het charismatische. En hij leidt daar de charismatische mis, worship, gebedsgroep. En hij is echt een apostel voor Gods koninkrijk. En hij predikt, daarom is hij ook vandaag bij ons te gast. En zijn grootste passie is om het koninkrijk van God te brengen. En vooral de vreugde van God. En die vreugde is de Heilige Geest. Dus beter kunnen we het vandaag niet hebben met Jean-Michel Tour. Dus hartelijk applaus. En hij gaat ons deze ochtend meenemen in de gerechtvaardigheid door ons geloof. Dus ja, stel je open, ontvang. I like to do a short prayer. Is that okay? Yeah, for you. For me? Okay. And for the people. Dus allereerst wil ik echt vragen, willen jullie je handen openen? Heer, en ik wil u danken. Ik wil u danken voor wie u bent. Heer, ik wil u danken dat u een God bent van overvloed, die altijd wil geven. Heer, ik wil u danken dat u ieders hart kent. En Heilige Geest, ik bid u dat u deze ochtend gaat doen wat u van plan bent met ieder van ons. Heer, en ik wil echt alle harten zegenen. Heer, daar waar de blokkades zijn, dat u engelen komen om de blokkades weg te nemen. In Jezus' naam. Heer, en ik wil echt mijn broeder Jean-Michel zegenen. Heilige Geest, kom met anointing olie. Kom met olie. Wow, olie. En levend water. Heer, doorstroom hem. Heilige Geest, echt broed rondom zijn hart en denken, Heer, dat hij het open kanaal is voor uw Heilige Geest, wat u wil doen. In Jezus' naam. Amen. Thank you. Het is de rechtvaardiging van het geloof. Wait. Door het geloof. Can you hear me? Could you just a nap? Okay, d'accord. Stand up, please. No, I would love preaching in English, but I'm not sure it's possible. Hij zou willen spreken in het Engels, maar daar is hij niet zeker van. Je recevais Le Seigneur a beaucoup d'amour pour vous. De Heer heeft heel veel liefde voor jullie. En ce rassemblement lui donne beaucoup de joie. En deze bijeenkomst geeft hem heel veel vreugde. Beaucoup de joie parce qu'il va faire une chose nouvelle dans votre cœur. Heel veel vreugde omdat hij iets nieuws in uw hart wil doen. Et je voyais la tulipe. En ik zag de tulpen. Votre fleur. Jullie bloemen. Mondialement connue. Bekend in de hele wereld. C'est une très belle fleur. Het is een hele mooie bloem. Une fleur très harmonieuse. Een hele harmonieuze bloem. Et le Seigneur faisait tomber sur elle des poussières d'or. En de Heer liet korreltjes goud, stofgoud op jullie neerdalen. Pour que cette fleur soit encore plus belle. Opdat deze bloem nog mooier zou worden. Et c'est l'église de Hollande qui recevait cette gloire de Dieu. En het is de kerk van Nederland die deze glorie van God gaat ontvangen. Et c'est ce que Dieu veut faire dans cette région. Dat is wat de Heer wil doen in deze streek. Pour que, de la même manière que la tulipe de Hollande est mondialement connue. Dezelfde manier als de tulp die in de hele wereld bekend is. La Hollande glorifiée soit mondialement connue. Het verheerlijkte Nederland zal wereldwijd bekend worden. Amen. Et ça passe aujourd'hui par vos cœurs. En dat gaat vandaag door jullie harten heen. Vous devez recevoir la grâce de Dieu. En jullie moeten die genade van God gaan ontvangen. Open your heart to the love of God. Open je hart voor de liefde van God. Open now.
Open het nu. Open nu je hart. Open nu je hart. We can sing the Holy Spirit. Dus- Holy Spirit, fill Holy this Spirit. place. Holy You Spirit, just fill sing this before. place. Holy Spirit, they fill this place. Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome here. Come on this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you for your grace. Thank you for your power. Thank Dank you, je voor Lord, je kracht. Dank je for voor the je new things you are creating. Dank je voor de nieuwe dingen die u Now in our schept heart, in our life. in ons hart en ons leven. Thank you for the fresh anointing you diverse on us. Dank u Thank voor you, de Jesus, frisse for zalving. salvation. Thank you, Father, for Dank your u voor de love. redding. Dank u voor uw liefde, Vader. You will receive the grace now. Ontvang de genade nu. Abundance of grace. Er is heel veel genade. We want to open our heart to you, Lord. Open je huis, je hart We voor de want to Heer. give our life, our heart. We want to be Met je hart. a new creation in your presence. Je hart zal een nieuwe schepping worden in uw Put your aanwezigheid. worship, put your love. Leg al je aanbidding, al je liefde. I received also Ik ontving ook that the days we are facing now are the last days. dat de dagen die we nu, deze dagen die we nu voorbij zien gaan, dat dit de laatste dagen zijn. And it will be a terrific days En dit zullen vreselijke dagen zijn for the nations and people, voor de volkeren en de naties. and maybe for us. En misschien ook voor ons. But not if we are in the righteousness of the Lord. Maar niet als we in de ware, If we receive the leven zijn. grace and Als we the dan- righteousness of the Lord. als we zijn in de gerechtigheid van de Heer, als we zijn genade ontvangen. And just we have to believe that these days are the last days before He's coming back. We hebben te geloven dat dit de laatste dagen zullen zijn voor zijn wederkomst. And rejoice with the Lord for these days. En laten we verheugen met de Heer voor deze Because it's the dagen. day, it will be the days of justice. Want Justice. Dat zijn de dagen van gerechtigheid. And I would just want us to read Sophonie chapter 1, Het is- verse 14 and following. Ik lees nu uit Sefania, hoofdstuk 1, vers 14 en volgende. Maybe you can read, I don't know. Yes. Nabij is de grote dag van de Heer. Hij is nabij en... Yes? Yes. Hij is nabij en nadert snel. Hoor hoe bitter hij is. De dag van de Heer. Dan heft de held zijn strijdkreet aan. 15 of zo? Just. Een dag van toorn is die dag. Een dag van nood en benauwenis. Een dag van vernieling en vernietiging. Een dag van donker en van duisternis. 17 maybe. Een dag van wolken en van dichte damp. Ik jaag de mensen angst aan, zodat ze als blinden rondlopen, want ze hebben gezondigd tegen de Heer. Hun bloed wordt als stof verstrooid, hun vlees als drek. 2 verse 3. Vers 3. Yes. Zoek de Heer, gij alle ootmoedigen van het land, die zijn geboden naleeft.
zoekt de gerechtigheid, zoekt de ootmoed, dan vindt gij misschien een schuilplaats op de dag van de toren van de Heer. Cherchez le Seigneur. Zoek de Heer, staat er. Cherchez le Seigneur et Zoek sa de Heer justice. en zijn Cherchez le gerechtigheid. Seigneur. Zoek de Heer en zijn gerechtigheid. C'est maintenant le temps où nous cherchons le Seigneur, où nous cherchons sa face. Het is nu het moment dat wij de Heer zoeken, dat wij zijn aangezicht zoeken. C'est un appel pour la nation, mais c'est un appel pour chacun d'entre nous. Het is een roep voor ons, voor dit land, maar voor ieder van ons is dat een roep van de Heer. Oproep. Cherchez la justice, cherchez l'humilité. Zoek de gerechtigheid, zoek de nederigheid. Sit down. Ga maar Thank zitten. you. Thank you. It's okay. Yeah, it's finished. Okay. One, it's enough. Je voudrais parler de qu'on voit, pardon. Ce qu'est cette justice dont nous parle le Seigneur. Ik wil met jullie gaan praten over die gerechtigheid waar de Heer over spreekt. Avec un verset qui est Romains 5:17. Een vers die uit Romeinen 5, vers 17. Ce verset a changé ma vie. En dit vers heeft mijn leven veranderd. Alors que j'étais un prédicateur fatigué. Ik was een vermoeide predikant. Parce que, est-ce que ça vous arrive de confronter votre vie à l'évangile? Gebeurt het ook wel eens met u dat u uw eigen leven confronteert, spiegelt aan het evangelie? De parler de la sainteté de Dieu, de parler de l'exigence de Dieu, de parler de la beauté de Dieu et de connaître votre péché. De spreken over de heiligheid van God, te spreken over de schoonheid van God, te spreken over de dingen die God van ons vraagt en tegelijkertijd je eigen zondigheid bewust. Et je trouvais très difficile d'être prédicateur et de continuer à pécher. Het is heel moeilijk om predikant te zijn en door te gaan met zondigen. De pas être parfait. En om niet volmaakt te zijn. Il y en a qui sont comme ça. Zijn er onder ons? Only 3 sinners, 4 sinners, 5 sinners, 6, 7. 5, 6, How many 7, sinners 7. are in this room? Hoeveel mensen zijn Okay, er? Okay. thank you. Oké, dank u. Okay. You know yourself. U kent u zelf. You're not sinners. You commit sins. It's not the same. U bent geen zondaars, maar u begaat wel zonde. Et j'ai dû comprendre cela avec ce verset Romains 5:17 pour comprendre que je n'étais pas disqualifié pour l'évangile. Ik begon dit te begrijpen door dit vers 5, 17, zodat ik niet gedisqualificeerd was voor het evangelie. Le verset biblique dit: ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et le don de la justice. De Bijbelse vers die zegt ontvang de gave van de gerechtigheid en de gave van goedheid. Régneront dans la vie par le seul Jésus-Christ. You can have your Bible and read this verse. Laten we hier zitten Romains 5, 6. Okay. Ik zal even Romeinen 5, vers 17 lezen. It's a dangerous verse, you know. Romains 5:17. Romeinen 5, 17 staat: door toedoen van één mens begon de dood te heersen als gevolg van de val van die mens. Zo verheerlijker zullen zij die de overvloed der genade en de gave der gerechtigheid ontvangen, leven en heersen dankzij de ene mens, Jezus Christus. Okay. La première chose que dit le verset, c'est recevoir. Het eerste ding wat het vers zegt is ontvang. Recevoir le don de la justice de Dieu. Ontvang de gave van de gerechtigheid van God.
Moi, jusqu'à présent, je voulais me rendre juste. Ik tot op dat moment wilde mezelf Je vous- rechtvaardig maken. Je voulais devenir juste par mes œuvres. Ik wilde rechtvaardig worden door mijn werken. J'avais l'impression que Dieu attendait de moi, en tant que prêtre ou en tant que j'agisse parfaitement pour être dans la justice de Dieu. Ik had de indruk dat God van mij vroeg, ook als priester, dat ik helemaal me inzette, volledig gaf voor die gerechtigheid van God. Le texte parle d'être justifié par le Christ. Justification par la foi. Ça veut dire quoi? De tekst spreekt juist over de gerechtigheid door Christus, door de rechtvaardiging door het geloof. Wat wil dat nou zeggen eigenlijk? Y a-t-il des gens justes ici? Zijn er hier rechtvaardige mensen onder ons? Que les justes lèvent la main. Dat de rechtvaardigen hun hand Que les opsteken. justes en Christ lèvent la main. Dat de gerechtigen, Ah, c'est pas pareil, là, tout d'un coup, rechtvaardigen vous in êtes différents. Christus hun hand Vous opsteken. avez une partie en vous en Christ et une partie en vous qui n'est pas en Christ. En je hebt een deel in uzelf dat in Christus is en een deel wat niet in Christus is. La chose est compliquée dans notre tête. Het is ingewikkeld in ons hoofd. Parce qu'on connaît notre péché et on connaît donc une partie d'injustice. We kennen onze zonde en ook een deel van ongerechtigheid in onszelf. Et pourtant, la Bible nous dit que nous sommes recréés en Christ, saints et justes. En toch zegt de Bijbel ons dat we herschapen zijn in Christus, dat we heilig en gerechtvaardigd zijn. C'est ce que Paul appelle la justification par la foi. Le Christ nous rend justes. Dat is wat Paulus noemt de rechtvaardiging door het geloof. Christus Voor- maakt ons rechtvaardig. Il faut s'habituer à ce terme justification. Justification par la foi. Je suis justifié, c'est-à-dire rendu juste de mes péchés. Het gaat om die term, hè? Die rechtvaardiging door het geloof. Dat we gerechtvaardigd zijn door het geloof, verlost zijn van onze zonden. Saint Paul nous dit que c'est par grâce que vous avez été sauvés par le moyen de la foi. Paulus zegt ons, jullie zijn gered door genade, door de bemiddeling van het geloof. Donc j'ai été sauvé par quoi? Ik Par ben la gered door grâce wat? ou Ben par ik mes gered œuvres? door de genade of ben ik gered door de werken? La grâce. La grâce. Ok, qu'est-ce que ça veut dire? Oké, maar wat wil dat dan zeggen? Concrètement dans ma vie, qu'est-ce que ça veut dire? Wat wil dat concreet dan zeggen in ons leven? On connaît tous cette réalité-là, vous la comprenez dans votre tête. We kennen het allemaal, die realiteit, in ons hoofd. Et je la weten we. comprenais dans ma tête, En ik begreep het alleen ook maar in mijn hoofd. mais je ne la Maar- vivais pas dans mon cœur. Maar ik beleefde het niet in mijn hart. La grâce est une réalité que je vis dans mon cœur, pas une réalité que je comprends dans ma tête. De genade is een realiteit die ik in mijn hart beleef en niet die ik in mijn hoofd ken. Déjà, il alleen. faut comprendre ce qu'est la grâce. Dus ik moet begrijpen wat de genade inhoudt. La grâce, c'est le Saint-Esprit qui agit. On va résumer. De genade is de Heilige Geest die handelt, die aan het werk is. La grâce, c'est le Saint-Esprit qui nous est donné et qui va agir concrètement dans notre vie. La grâce, c'est concret. De Heilige Geest is ons gegeven, aan ons gegeven en die handelt in ons leven, heel concreet. Avez-vous reçu la grâce? Heeft u de genade ontvangen? Hebben jullie de genade ontvangen? Qui? Wie? Hand omhoog. Levez plus haut. Nog hoger, nog hoger, nog hoger. Higher. Higher. Hoger. It's good for your body. Dat is goed voor je lichaam, hè? Strekken. It's aerobic. Aerobic. Yes, I'm graceful. Ik ben dankbaar. Full of grace. Ik ben vol Like van Mary. genade. Ik ben vol van genade. You have to say that in front of Satan. I'm Oh, full of grace. Je I'm moet dat full of the tegen grace. Satan zeggen. I'm Ik ben full of the vol grace. genade. Vol van de genade If van you God. don't believe you are full of the grace, you will believe you are full of the sin. Als je niet gelooft dat je vol van genade bent, dan ben je een slaaf van de zonde. Because Satan will always tell you that you are a sinner. Want de Satan zal altijd tegen je zeggen dat jij een zondaar bent. But what the Holy Spirit is telling you? Maar wat zegt de Heilige The Holy Geest tegen Spirit jou? is telling you that you have been saved by Jesus on the cross and you receive the Holy Spirit who makes you holy and righteous. De Heilige Geest zal je vertellen dat je gered bent door Jezus aan het kruis. En dat je rechtvaardig en heilig bent. So you have to... Pardon, je sais plus en quelle langue faut parler. Ik weet niet meer welke taal ik spreek.
Misschien het Nederlands proberen of zo. Wij zijn hele Nederlander. Néerlandais. Romains 5:17 dit ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et le don de la justice. Dus zij in Romeinen 5, vers 17 staat, zij die ontvangen de overvloed van de genade, dat is de gave van de rechtvaardiging. Qu'est-ce qui se passera pour eux? Quelle est la promesse? Wat is de belofte? Wat is de belofte? Régneront, ils régneront dans leur vie. Ja, de belofte Nous is dat zij sommes zullen destinés à regeren in hun régner dans notre leven. vie. We zijn bestemd om te regeren in ons leven. Destinés à régner dans notre vie. Dis, je suis destiné à régner dans ma vie. Dis, je suis destiné à régner dans ma vie. Zeg hardop, ik ben bestemd om te regeren in mijn leven. Yeah. Amen. C'est ce que Dieu veut que pour nous. Dat is wat God voor ons wil. God wants us to reign in our life. God wil dat wij regeren in ons we are leven. risen with Christ. Omdat we verrezen zijn met Christus. You know this. Weet For me it was new. Voor mij was het I nieuw. realized that I could reign in my life. Voor mij was het nieuw. Ik besefte dat ik kon God wants me regeren to reign in my life. En God wil dat ik regeer in mijn leven. So you know, when you don't reign in your life, you are under the accusation. Als jij niet, weet je, als je niet regeert in je leven, dan ben je onder de schuld, onder droefheid, sickness, onder ziekte, under accusation, onder beschuldiging in jezelf, dat je jezelf beschuldigt. Under financial crisis. In financiële crisis. Or maybe family crisis, I don't know. You are facing many challenges in the life. But when you reign, you proclaim that Christ is your Savior in every areas of your life. En er zijn heel veel uitdagingen in je leven, maar als je regeert, dan overwin je al die crisissen in je leven. You proclaim that you are with Christ in the highest, and you reign with Him with the authority of His name and the power of the Holy Spirit. Proclameer dat je regeert met Christus in de hoogte, en dan heb je de autoriteit van Hem, dat je regeert met Hem. It changes the atmosphere of your heart. En hij verandert de atmosfeer van je hart. Everything in your life. Van alles in je leven. Paul says there's no accusation for who is in Christ. Paulus zegt er is geen beschuldiging voor hij die in Christus is. The church here in Holland, Catholic Church, and the church, I don't know. You need to be in the victory of God. De katholieke kerk, you need to be in the victory of God. You need to decide to be in the victory of God. You know, it's not God which bring you to in His victory. It's you to believe that you enter now in the victory of God. Het is niet aan God om jou in die overwinning te brengen, maar het is aan jou om te geloven dat je nu. Het is jouw keuze, jouw beslissing. God already did it. Bent in die overwinning. He did it. On the cross, He did it. It's done. All is accomplished. All is finished. By the Lord, Jesus Christ on the cross. Alles is vervuld op het kruis. Alles is volbracht op het kruis. Hij heeft het gedaan. Het is aan jou om het te geloven. Sorry. It is fantastic. You know? So I have to be convinced. I have to reign in my life. I'm destined to reign. Ik ben bestemd. En je moet ervan overtuigd zijn dat je regeert in je leven. Elke morgen als je opstaat. This morning I got up and I said, "Thank you, Lord, for this destined reign, this day, où je vais régner." En deze dag, toen ik vandaag wakker word, zei ik: "Dank je, Heer, dank u voor deze dag waarop ik ga regeren." Je vais régner dans ma journée. Ik zal regeren je vais over mijn régner dag. par la grâce. Ik zal regeren, heersen door de genade die u mij geeft. C'est la première chose, je vais regarder au loin vers le règne. Aujourd'hui, c'est un jour de règne. Vandaag is het een dag van regering. Dus het eerste ding waar ik naar uitkijk. Un chrétien règne. Een christen regeert, heerst. C'est votre nouvelle définition. Dat is je nieuwe definitie. Un chrétien règne. Een christen regeert. Il est victorieux, il règne. Hij yes, is you can claim the overwinnaar. Lord. Hij is overwinnaar, hij regeert. Deuxième chose, c'est pour régner, je dois recevoir. Het tweede ding, om te regeren moet ik ontvangen. Et non pas faire. En niet doen. Moi, je peux croire que je vais régner, mais après, souvent,
on va vouloir faire. Dus ik wil geloven dat ik ga regeren en vervolgens ga ik doen. Faire et ne pas faire. Doen en niet doen. Faire des bonnes choses et ne pas faire les mauvaises choses. Goede dingen doen en niet de slechte dingen doen. Et si tu fais les bonnes choses, alors Dieu va être content et Dieu va te bénir. Als je goede dingen doet, dan zal God tevreden zijn en die zal je gaan zegenen. C'est faux. Dat is mooi. C'est faux. Dat is vals. Sorry. Tel est. C'est faux. Dat is vals. Dat is niet goed. Dat is onjuist. C'est la logique de la loi. Dat is de logica van de wet. C'est exactement ce que le Christ a transformé. Dat is exact precies wat Jezus Dans heeft l'ancienne alliance, omgedraaid. In dans het l'ancienne oude alliance, verbond, in het oude verbond Dieu a donné la loi pour faire connaître à Israël son péché. heeft God aan Israël de wet gegeven om zijn zonde te doen kennen. Mais la loi est juste, la loi est sainte, la loi est bonne, mais la loi n'est pas praticable par les hommes. De wet is gerechtvaardigd, is goed, is juist, maar de mensen kunnen hem niet vervullen. Seulement Dieu peut accomplir la loi. Alleen God kan de wet vervullen. Voilà pourquoi Jésus va dire, je ne suis pas venu abolir la loi, mais l'accomplir. Daarom zegt Jezus, ik ben niet gekomen om de wet af te schaffen, maar om hem Et te Jésus va vervullen. accomplir la loi en mourant sur la croix. Jezus gaat de wet vervullen door te sterven op het kruis. La loi est comme un miroir qui vient révéler le péché des hommes. De wet is als een spiegel die de zonde van de mensen komt Il y a un passage de l'Écriture qui dit, le péché prend sa force dans la loi. De zonde wint aan kracht door de wet. Le Staat in péché de prend Bijbel. sa force dans la loi. Dus de zonde vindt zijn kracht door de wet. La loi, c'était je suis scrupuleusement les choses que Dieu me dit pour pouvoir avoir la grâce. De wet is dat ik heel scrupuleus al die dingen doe die God van me vraagt, Si ik de genade ontvang. Si je fais bien ça, alors je serai béni. Dus als ik heel goed dit doe, dan zal ik gezegend worden. Si je ne fais pas le mal, alors je serai béni. Als ik geen slechte dingen doe, als ik kwaad niet doe, dan zal ik gezegend worden. Vous voyez pas qu'on fonctionne un peu comme ça? Zie je hoe dat een beetje functioneert in ons? On croit que Dieu est en colère contre nous dès que l'on fait un péché. We geloven dat God boos op ons is op het moment dat wij zondigen. Vous croyez que Dieu est déçu quand vous commettez un péché? Geloven jullie dat God teleurgesteld Que vous is n'êtes pas assez bien pour que Dieu vous als jullie utilise? zonde doen, dat jullie niet goed genoeg zijn opdat God jullie kan Qu'est-ce qui se gebruiken? passe? On accueille l'accusation dans notre cœur Wat er gebeurt is dat we de beschuldiging in ons hart ontvangen. et la pensée que nous sommes disqualifiés pour être un super instrument de Dieu. De gedachte dat wij gedisqualificeerd zijn om een super instrument in de handen Parce que van nous God ne te sommes zijn. pas irréprochables au niveau de la loi. Want we zijn op het niveau van de wet zijn we niet vlekkeloos. La vérité, c'est que le Christ Jésus, ici, il a pris tous nos péchés. De waarheid is dat Christus al onze zonden op zich heeft genomen. Absolument toutes nos fautes, Absoluut alle onze fouten. toutes nos failles, toutes nos maladies, toutes nos infidélités. Al onze ziekte, al onze ontrouw, al ons falen heeft hij op zich genomen. Et dans sa mort, il a détruit tout ça. En in zijn dood heeft hij dit allemaal vernietigd. Pour que quand il ressuscite, nous soyons ressuscités avec lui. Op dat moment dat hij verrijst, dat wij met hem zullen verrijzen. Ici, il accomplit la loi. Hier heeft hij de wet vervuld. Il détruit l'exigence de la loi pour nous donner le résultat d'un accomplissement parfait, c'est-à-dire la grâce. Hij vernietigt de eisen van de wet definitief, opdat hij aan ons het resultaat, de genade kan geven. Quand nous sommes avec le Christ, par la foi, want we zijn met Christus door het geloof. Nous sommes dans son accomplissement de la loi. Wij zijn in zijn vervulling van de wet. Okay. De sorte que ce qu'il a accompli, nous n'ayons plus à l'accomplir. Het feit dat wat hij heeft vervuld, hoeven wij niet meer te vervullen. Ce qu'il a accompli, nous n'avons plus à l'accomplir. Dat wat hij heeft vervuld, hoeven wij niet meer te vervullen. Dat heeft hij gedaan. Il a payé le prix pour nos péchés, c'est fait. Hij heeft de prijs voor onze zonde betaald. Dat is gebeurd. Il a lavé nos péchés, c'est fait. Hij heeft onze zonde afgewassen. Il a racheté notre vie aux enfers, c'est fait. Hij heeft ons leven uit de hel weggehaald. Dat is gedaan. Et il nous a fait asseoir dans les lieux célestes, c'est fait. Hij heeft ons doen zetelen in de hemelse gewesten. Dat is gebeurd. Il a fait de nous des enfants de Dieu. Hij heeft van ons kinderen van God gemaakt. Dat is gebeurd. Speak French. Zeg het maar. Dat is gebeurd. It's done, it's finished, yes.
Het is gebeurd, het is volbracht. Alors pourquoi Waarom? continuons-nous à toujours vouloir vivre sous la loi et non pas sous la grâce? En hoe komt het dat wij toch weer voortdurend doorgaan dat wij onder de wet blijven leven en niet in de genade leven? La vraie liberté, c'est de vivre sous la grâce et non pas sous la loi. De werkelijke vrijheid is in de genade leven en Non pas sous la loi, en mais niet sous la onder de grâce. wet te leven, dus, maar in de genade te leven. Le Christ a inversé la chose. Christus heeft alles omgedraaid. La croix, c'est un inversement de la dynamique. Het kruis is een omkering van deze dynamiek. Toute l'ancienne alliance va vers la croix Het hele Oude Testament gaat naar het kruis et toute la nouvelle alliance va de la croix. en het hele nieuwe verbond gaat van het Le point kruis central, weg. le point central, c'est la croix. Het centrale punt is het kruis. Et le point central, c'est son côté, son cœur ouvert, transpercé. En het centrale punt is zijn open hart wat doorboord is. D'où jaillit l'eau et le sang. Van waaruit het water en bloed ontspringt. Très important, l'eau et le sang. Heel belangrijk, Jean water dit, en bloed. pardon. Saint Jean dit qu'ils sont trois à rendre témoignage, l'eau, le sang et l'esprit. De Johannes zegt, er zijn 3 getuigen, de water, bloed en de geest. L'eau Water, qui lave du péché, die de zonde afwast. le sang qui donne la vie. Bloed, die het Vous leven pouvez geeft. changer, vous pouvez mettre le sang qui purifie, l'eau qui donne la vie, le ou l'eau bloed qui die- purifie, le sang de Je l'Eucharistie kan qui het ook donne la vie, draaien, de bloed dat verzuivert, het bloed van de Eucharistie. et le Saint-Esprit qui fait de nous En de- des fils de Dieu, En et de qui atteste à Heilige, notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Heilige Geest die in onze geest bevestigt dat wij kinderen van God zijn. Dat doet de Heilige Geest Mais we in need- onze geest. Oui, oui, nous avons à recevoir l'eau et le sang qui jaillissent du cœur de We Jésus. hebben dit water en dit bloed wat uit het hart van Comment? Jezus ontspringt, dat hebben wij te ontvangen. En hoe doen we dat? Chaque fois que nous péchons, Iedere keer dat wij zondigen, chaque fois que nous commettons un péché, iedere keer dat wij zonde begaan, quelle attitude à avoir? welke houding moeten we dan aannemen? C'est le moment, la seconde qui suit est le moment déterminant pour gagner le combat ou le perdre. Dit is de seconde, echt het moment erop, de strijd of we die strijd gaan winnen of gaan verliezen. Le op combat, die il est dans fractie. notre tête avant de Dus- descendre dans notre cœur. De strijd is in ons hoofd voordat het in ons hart terechtkomt. Ce que je vais penser va influencer ce que je vais croire et ressentir. Dat wat ik ga denken, dat ga ik hier in mijn hart geloven en van overtuigd zijn en voelen. Je vais aller, quand je pêche, Als ik zondig, je peux penser, oh, dan kan ik denken, oh, j'ai encore pensé, j'ai encore péché. ik heb weer gezondigd. Je suis nul, Ik ben niks. j'y arriverai jamais. Ik zal het nooit bereiken. Het zal nooit lukken. J'ai beau aller à la messe, ça change pas. J'ai beau me confesser, je refais les mêmes péchés. Ik ga naar de mis en het verandert niks. Il y en a qui se Ik ga confessent weer, ici. ga biechten weer en het verandert niks. Zijn er mensen hier die biechten, het sacrament van verzoening ontvangen? C'est tout. Is dat iedereen? Zijn er niet meer? Ok. Il y en a qui recommencent les péchés. Zijn er mensen die opnieuw weer zondigen? Ok. Ja. Donc ça ne marche pas. Dus het werkt niet, hè? Het werkt niet. Non. Des fois, personnes me disent en confession, mon père, je me confesse qu'une fois par an parce que ça sert à rien, je refais toujours les mêmes péchés. Ja, er zijn mensen die tegen mij zeggen, ik kom maar 1 keer per jaar, want het heeft toch geen zin, want ik doe elke keer weer diezelfde zonde. Dus, La grâce ne marche pas en moi. Je suis trop dur. het is te hard voor mij, de genade, dat werkt niet in mij. Dat lukt niet. C'est juste que j'ai pas compris la loi. La loi, la En dit- grâce va transformer mon cœur par la foi. Maar C'est la foi qui libère la grâce. het is de genade die mijn hart gaat omvormen. Het is het geloof die mij bevrijdt. Het geloof zal mij bevrijden. Quand je pêche, Als je vais ik, aller à la croix. als ik zondig ga ik naar het kruis. Et comme le serpent a été élevé par Moïse en haut du mât, Zoals de slang omhoog geheven was door Mozes in de woestijn. et que les Israélites, mordus par les serpents, quand ils étaient mordus, regardaient le serpent Alors- en haut et ne mouraient pas. En als Israëlieten gebeten waren door de slang, dan keken ze omhoog. En dan Jésus dit, stierven ze ainsi niet. faut-il que le Fils de l'homme soit élevé en haut du En mât, op die manier zal ook de mensenzoon omhoog geheven worden. parce que quand le Fils de l'homme est élevé, c'est mon péché qui est En élevé. als de mensenzoon omhoog geheven is, dat is mijn zonde die omhoog geheven is op het kruis. Afin que quand je lèverai les yeux vers Jésus crucifié, Opdat ik mijn ogen ophef naar de gekruisigde Jezus.
le péché, par la foi, le péché ne me tuera pas. De zonde zal mij niet meer doden door het Le geloof. péché ne me séparera pas de Dieu. De zonde zal mij niet scheiden van Ce God. qu'il avait le pouvoir de faire avant, il n'a plus le pouvoir de le faire De macht aujourd'hui. die hij daar voorheen wel had, die Depuis macht la heeft hij nu niet meer. Depuis la croix, le péché n'a plus le pouvoir de me séparer de Dieu. Sinds het kruis heeft de zonde niet meer de macht om mij van God te scheiden. Si je suis caché dans le Christ Jésus. Als ik verborgen ben in Jezus Christus. Okay. Et comment est-ce que je suis caché dans le Christ hoe ben ik Jésus, dan uni verborgen? à Jésus? Par la foi. Maar hoe ben ik dan verborgen in Jezus Christus? Door het geloof. Pas parce que j'étais baptisé quand j'étais gamin. Maar niet omdat ik als jongetje gedoopt ben. Pas parce que j'étais à la messe dimanche, ou pas parce que j'ai fait mon chapelet, ou pas Omdat parce ik que j'ai fait tout ça. niet of ik de Rooskrans bad of elke zondag naar de Parce que mis je ging. crois que ce péché que je viens de commettre, Jésus l'a pris à la croix. Omdat ik geloof dat die zonde die ik nou net begaan Et heb, que dat son Jezus die op sang- het kruis heeft gedragen. Et que son sang immédiatement me purifie du En dat péché dès que j'invoque le sang sur moi. Zijn bloed onmiddellijk mij zuivert op het moment dat ik dat op mij afroep. Voilà Over mij pourquoi afroep. je lèverai les yeux vers celui que l'on a transpercé et je confesserai mon péché en En ik- rendant grâce à En Dieu. ik hef mijn ogen op naar degene die doorboord is. En ik ontvang zijn genade. En rendant grâce à Dieu. En ik breng dank aan God. Pas en me lamentant. Niet door me te beklagen. Je suis pécheur, je suis Ik ben pécheur, zonde, je ik suis ben pécheur, zonde, je suis ik ben pécheur. zondaar, ik ben zondaar. Parfois les catholiques, c'est ça quoi. Zo, Le weet je, bij de katholieken, cortège de la lamentable lamentation. Je suis dus, pécheur, je suis dat is, pécheur, soms bij de katholiek gaat het zo, hè? Zo, ik ben pécheur. zondaar, ik ben zondaar, zondaar. Een stoet van zondaar. Quel témoignage de... Wat een getuigenis. Oeh. C'est pas une joie ça. Quelle est la Dat is bonne toch- nouvelle, la joie qu'on donne au monde? Wat Ah, is je de, suis pécheur, wat je is suis de pécheur, je vreugde suis dan? Wat is het pécheur. goede nieuws dat we aan de wereld geven? Ik ben zondaar, zondaar, zondaar. Nous confessons que nous sommes pécheurs au lieu de confesser que nous sommes sauvés. We belijden dat we zondaars zijn of belijden dat we gered zijn? Amen. Vous devez... Qu'est-ce qu'il dit? Oui, ici, nous sommes pécheurs, mais nous sommes sauvés. Nous sommes des pécheurs, mais nous sommes sauvés. C'est comme ce que tu dis. Hein? Ok. Non? Nous sommes... Non. Alors exactement. Nous commettons des péchés, mais nous ne sommes plus... Le Nee. verbe être veut dire l'identité. Oui. Nous allons prendre- We begaan wel zonde, maar we zijn geen zondaars meer. Dat is onze identiteit is Par rapport à la veranderd. confession de ta bouche, tu confesseras que tu es sauvé et non pas que tu es pécheur. Dus je beleidt dat je gered C'est bent, en un- niet dat je zondaar bent. Ce que tu dis s'accomplit. Je plus tu zegt, vas het is dire- vervuld, het is volbracht. On verra ça ce soir sur notre identité même. Ce que je dis de moi-même, ce que je dis de moi-même me donne une influence, ma manière d'agir. Iets wat ik over mezelf zeg, dat geeft me een invloed over hoe ik ga handelen. Donc je vais faire attention comment je me positionne. ik On moet- verra ce soir que la foi nous établit dans cet état de fils de Dieu, d'ambassadeur du Christ, d'héritier, de co-héritier. Dus, Voor l'instant, door het geloof zijn wij recevons- ambassadeur van Christus, zijn wij erfgenaam van Christus door het geloof. Nous recevons cette grâce, Wij ontvangen die genade, l'abondance de la grâce et le don de la justice. Il y a deux wij choses à recevoir. ontvangen die overvloed van genade en de gave van de rechtvaardiging. Dat we Abondance de la gerechtvaardigd grâce, zijn. Overvloed van genade le don de la justice. en gave van de rechtvaardiging. Quand door vous het geloof. lisez justice dans la Bible, Als jullie lezen rechtvaardiging, c'est pas la gerechtigheid of justice rechtvaardiging in sociale, de c'est pas Bijbel, tout ça. dat is niet de sociale gerechtigheid. Dat C'est pas la bedoelen we niet. justice des hommes. Dat is niet de gerechtigheid van de mensen. Dus dat is heel belangrijk in de spraakgebruik. Dit is een heel andere categorie. Ik leg het eens. Tout ça. Oh, excusez-moi. C'est le fait que Dieu me rende juste comme il est juste. Omdat God mij rechtvaardigt, Il me- zoals Hij die heilig en rechtvaardig is. Il me donne sa Hij justice. geeft mij zijn gerechtigheid, Il zijn m'unit rechtvaardigheid. à lui dans sa justice. Il me unit à Hij lui verenigt me met Hem in zijn dans sa justice. rechtvaardigheid. Je ne suis pas juste par moi-même. Tout ce que dit le Ik ben verset niet de Romains 5, rechtvaardig door 17, mezelf, maar alles wat in de Romeinen 5, vers 17 staat, tout ce verset, c'est par Jésus-Christ seul. C'est-à-dire dat is que door Jezus Christus alleen staat. hors de Jésus, je ne suis pas juste. Buiten Jezus ben ik niet Hors de rechtvaardig. Jésus, j'ai pas la Buiten- grâce. Buiten Jezus heb ik de genade niet. Mais en Jésus, En in Jezus
je peux recevoir le don de sa justice et l'abondance de sa grâce. Kan ik de gave van zijn rechtvaardiging en de sont- overvloed van genade ontvangen. Que l'on peut Romeinen 5. matérialiser par l'eau et le sang qui jaillissent de Jésus. Akkoord. Visualiser l'eau et le sang qui jaillissent de son cœur. Dat wordt getoond, dat wordt gematerialiseerd, gevisualiseerd door het L'abondance de bloed la en grâce het water et le don de la die uit justice. zijn zijde I komen. love Dat is de gave van de gerechtigheid die hij dus op het kruis aan ons geeft. Et c'est une source Wat- intarissable. En dat is een bron die nooit opdroogt. Un passage biblique dit ivre de joie, vous puiserez aux sources du salut. Dronken van geluk putten jullie aan de bronnen van het Vous heil. puiserez aux sources du We salut. kunnen putten aan de bronnen van het heil. Ça veut dire que nous avançons avec humilité devant la croix, Dat wil zeggen dat we met nederigheid naar het kruis toe gaan. qui est le trône de justice, Die de troon qui is est le van de trône de sa gerechtigheid. grâce, Troon van genade. d'où jaillit, Van c'est- waaruit ontspringt. d'où jaillit l'eau de la vie. C'est Ézéchiel 47. Vous Dat is connaissez cette prophétie d'Ézéchiel 47. Ezekiel 47, hè, dat is de stroom van water. Die Ézéchiel komt. 47, you remember? Doe je Ezekiel C'est le 47? temple avec le Est-ce que fleuve qui temple jaillit met, du côté droit du rivière? temple et l'eau assainie. Voilà, L'eau. l'eau est infranchissable, En lo, die, Ici, het puis water ici, wat puis ici, stijgt, hè, puis- steeds meer verder stijgt. infranchissable. Le Saint-Esprit, le courant de la grâce n'est is- jamais contrôlable. Dat is de stroom van de Heilige Geest, ook die nooit ophoudt. Quand tu veux contrôler la grâce, Als je, als je de genade wil controleren, la dan grâce s'en va. gaat de, Elle s'en va Genade pas, weg. mais elle peut rien faire. La Je grâce kan- s'en va jamais. dan kan de genade niks doen. Mais you cannot control the Holy Je Spirit. kan de Heilige Geest niet cannot. controleren. You have to be controlled by the Holy Je Spirit. moet gecontroleerd worden door de Heilige Not the Geest. inverse. Niet But omgekeerd. sometimes the church wants to control the Holy Spirit Nee, because it's De Heilige sometimes- Geest wil de kerk wil de Okay, Heilige many Geest times, maybe- controleren. Soms. it's going to change, you know, it's going to change because the Holy Spirit is the one who has made the church holy. Want de Heilige Geest is degene die de kerk heilig heeft It's gemaakt. going to change. Hallelujah. Because the Holy Spirit is the Spirit of God. De Heilige Geest is de geest van God. But the main point is we have to be driven by the Holy Spirit every Het day. belangrijkste ding is dat we voortgedreven, bezield worden door de Heilige Geest Influenced by elke the dag. Holy Spirit in our mind Het is niet alleen in de Heilige Geest in and ons in our in heart. ons verstand, maar hier, maar ook in ons hart. That's the main point. Dat is It's every day. Belangrijkste punt, elke dag. To speak to the Holy Spirit, to invoke the Holy Spirit, to be influenced by the Holy Spreek- Spirit, by the grace. The grace is the activity of the Spreek Holy tot de Heilige Spirit. Geest, roep de Heilige Geest aan, want de genade, dat is de activiteit van de Heilige Geest. And we give ourselves to the Holy Spirit to receive the gift of righteousness and the abundance of grace. En door de Heilige Geest ontvangen wij dus die gave, de overvloed van genade en de gave van de gerechtigheid door het geloof. Il y a un verset très important. Dat is een heel belangrijk vers. Quand vous péchez, quel est le verset qui jullie va vous faire du zonden. bien? Wat is dan de vers? Qu'est-ce qu'il a dit? Quel est le verset, de verset biblique qui va vous faire du bien? Als je gezondigd hebt, welke Bijbelvers gaat je dan goed doen? La Bible est faite pour vous faire du bien. De Bijbel is La gemaakt om je goed te doen. Hè? The Dat het Bible je is goed made doet, to receive goodness. You know? dat je goedheid ontvangt. Hè? Daarvoor is de Bijbel gemaakt. Don't be surprised. Wees niet Read the verrast. Bible. Lees de Bijbel. Wees niet verrast. It is full of promises is of full God of- for us, the Vol Bible. van beloften. Vol van Là où beloften. le péché s'est multiplié, la grâce a surabondé. Daar waar de zonde zich vermenigvuldigd heeft, is de genade overvloedig aanwezig. Amen. Amen. Quand tu as l'impression que le péché est multiplié dans ta vie Als je het idee hebt dat de zonde zich opstapelen in je leven, zich à cause de ce que Paul appelle la loi du péché dans la chair, vanwege wat Paulus noemt, dus de wet van de zonde in je vlees. ce n'est plus moi qui fais puisque c'est une loi qui fait à ma place. Het is niet ik die ben, maar zo'n wet die dat in La mijn loi du plaats péché. doet. Je Dat fais is le de mal wet que je van veux de pas zonde. faire et je fais pas le bien que je veux Dat faire. is- Vous connaissez ce passage? Dat is wat in Romeinen staat. Hè? Dus het kwaad wat ik niet wil, doe ik. En het goede wat ik niet Pourquoi? verlang, Parce que doe la ik chair niet. n'est pas ressuscitée, mais l'esprit est déjà ressuscité. Sorry. Sorry. C'est encore en train de traduire le... Oh, c'est pas grave. Because ah mais j'ai oublié. Ah, je- Ja, het is allemaal heel ingewikkeld.
Je moet allemaal heel goed over doorlezen hoor. Dit is Romeinen, dit is best saaie stof. Oké. Het gaat dus over de zonde die je niet doet. Ja, Romeinen. Attends, on va lire Romain. It is the participation. Romeinen 6 vers 14. De zonde mag niet over je Heer. Ja, dat is ook een. Want jij staat niet onder de wet, maar onder de genade. Okay. C'était quoi ça? Oui. C'était quoi? C'est le Romains 6. C'est le péché. Ah oui, c'est le péché. Okay. Le péché ne régnera pas en moi. Ok. Donc oui, nous sommes. C'est très important de considérer ça. Nous sommes ressuscités en esprit. Wij zijn verrijzen in de geest. Mais nous ne sommes pas encore ressuscités dans la chair. On verra ça peut-être ce soir. Dus ze zijn wel verrezen in de geest, maar nog niet in het vlees. Et c'est pour ça qu'il y a cette double réalité en nous. Er is een dubbele realiteit in ons. Nous commettons encore des péchés Wij begaan dans la nog chair. steeds zonde in het vlees. Et nous ne sommes pas juste dans la chair. Maar we zijn La nature humaine, la chair, c'est la nature humaine. We zijn in onze menselijke natuur, in ons vlees zijn we nog niet gerechtvaardigd. Mais nous sommes déjà justes dans l'homme intérieur, créé, saint et juste. Onze innerlijke mens zijn we al herschapen, zijn we al gerechtvaardigd. Donc quand je pêche, dus als ik zondig, je proclame, là où le péché s'est multiplié, la grâce a surabondé. Dan proclameer ik op het moment daar waar de zonde zich vermenigvuldigd heeft, zal de genade overvloedig zijn. Je proclame le verset biblique qui a autorité sur mes pensées et sur mon cœur. Dus ik proclameer een Bijbelsvers die autoriteit heeft over mijn verstand en over mijn hart. Si vous ne faites pas ça, en over mijn zonde. Als jullie dat niet doen, c'est vos pensées qui vont proclamer autre chose. Dan gaan jullie gedachten andere dingen proclameren. Sous l'accusation du démon. Dus onder de beschuldigingen van de duivel. Et ça va être une disqualification. En dan word je gedisqualificeerd. Vous allez être déchu de la grâce. Vous allez penser être déchu de la grâce. Genade zal jullie hebben het idee dat genade jullie ontnomen wordt. Je ne suis pas en état de grâce. Ik ben niet in staat van genade. Qu'est-ce que l'état de grâce? Wat is dat staat van genade? Où est-ce que c'est marqué dans la Bible, état de grâce? Waar is dat, staat dat in de Bijbel, staat van genade? Voilà un concept qui a été inventé à un moment donné, je ne sais pas quand dans l'église. Ik weet niet, dus op een bepaald moment door de kerk uitgevonden. La seule chose qui me fait quitter la grâce, c'est l'incrédulité. De enige ding wat mij de genade doet verlaten is dat we niet geloven. Het is ongeloof. C'est pas de commettre un péché. Het is niet door de zonde, door te zondigen. C'est de commettre un péché et de ne pas le confesser et le remettre à Dieu déjà par la foi, plus tard dans la confession sacramentelle, etc. Mais immédiatement dans son cœur, pardon, sorry. Oui. Door een zonde te begaan, niet onmiddellijk hem te belijden en bij Jezus te brengen en te geloven dat hij je verlost heeft. De tout de suite le remettre dans le cœur de Christ. En disant, pardon Seigneur, mais merci pour la croix. Dat we Thank you for the cross. Dank voor het kruis. Thank you for your grace. Dank u voor je genade. Which overcome. Okay, en moi. De genade die dit overwint in mij. In my heart. In mijn hart. You know? À chaque péché, vous faites ça. Ook bij elke zonde doet u dat. À chaque péché, à chaque mauvaise pensée, à chaque énervement, à chaque mauvaise parole. Iedere zonde, ieder slechte gedachte doet u. Vous proclamez la victoire. Dan proclameer je de overwinning. Vous allez à la croix et vous regardez celui qui est élevé, vous dites merci parce que ce péché tu l'as pris. U gaat naar het kruis toe en u brengt dank aan Jezus voor diegene die de overwinning heeft behaald op het kruis. C'est aussi simple et aussi compliqué que ça. Het is heel simpel, maar ook heel gecompliceerd. Parce que ça veut dire que vous devez sans cesse recevoir, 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 recevoir. Onophoudelijk moet ontvangen, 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 ontvangen. Et on est orgueilleux. En wij zijn trots. Et on voudrait ne plus avoir besoin de recevoir. En we zouden willen dat we niet meer hoeven te ontvangen. Mais on est, vous savez, on est comme des malades. Il faut une transfusion permanente, sinon on meurt. We zijn als de zieken die een permanente bloedtransfusie nodig hebben, anders sterven we. Jusqu'à la résurrection de la chair, on est dépendant de la grâce. Tot aan de verrijzenis van het vlees, van het lichaam, zijn we afhankelijk van de genade. Et si la grâce ne surabonde pas dans notre vie, alors on ne porte pas de fruits. En als de genade niet overvloedig in ons leven is, dragen we geen vruchten.
Et si l'évangile de la grâce n'est pas proclamé dans l'église, alors l'église ne produit pas de Als fruits. de evangelie van het genade niet verkondigd wordt in de Parce que kerk, zal de kerk geen vruchten voortbrengen. Parce que si ce n'est pas l'évangile de la grâce qui est proclamé, c'est l'évangile de la loi qui va être proclamé. Als we niet het evangelie van de genade verkondigen, dan zal het het evangelie van de wet zijn wat we verkondigen. Or, le Christ ne nous laisse pas le choix. Maar de Christus laat ons geen keuze. Le Christ a accompli la loi pour que nous proclamions la grâce de Dieu. Christus heeft de wet vervuld Et cette opdat wij grâce de est genade van God Et la verkondigen. grâce est une bonne nouvelle. En de genade dat is het goede C'est la bonne nieuws. nouvelle du Dat is salut het pour goede tous. C'est la bonne nouvelle du salut offert à tout le monde. Dat is de genade, dat is het goede nieuws van het heil voor ieder. Er wordt aan ieder mens aangeboden. C'est la bonne nouvelle d'une vie surnaturelle. Dat is het goede nieuws van een bovennatuurlijk leven. C'est la bonne nouvelle de la vie dans l'Esprit Saint. Dat is het goede nieuws van het leven in de Heilige Geest. Grace, it's like unmerited favor. Unmerited favor. Genade is als een favor onverdiende immerited. gunst. Is een gunst die je niet verdient. Unmerited favor. Unmerited, ja, een niet verdiende I love gunst. this definition. Mhm. I love this Ik definition. hou van deze definitie. La faveur de Dieu, De gunst van God. c'est-à-dire toute la bienveillance, toute la Alle bénédiction, genegenheid, alle zegen, alle genade. tout le regard de Dieu sur De moi, hele qui blik n'est van jamais God. en colère. Die hele blik van God op mij, die nooit boos is op mij. Je voudrais juste vous dire quelques... Ouais, j'ai longtemps cru que Dieu était en colère contre moi. Ik heb heel lang Est-ce gedacht qu'il y en a ici dat qui God croient que boos Dieu op est en mij colère was. contre vous? Zijn er ook mensen onder jullie die denken dat God Des fois, boos tu op je is? pries, Als tu je pries, bidt, ouais. Non, mais vous avez pas, n'ayez pas honte de lever la main si vous heb pensez que je, Dieu wees niet est en bang, colère hè? contre Schaam vous. je niet hè, om je hand op te heffen. Als je Parfois, dat vous denkt. connaissez votre cœur et vous savez ce qu'il y a et vous dites, Maar soms, selon un fonctionnement de loi, Dieu est forcément en colère contre moi puisque maar, j'ai tellement de péchés. ja, maar als je zo in je hart kijkt en je denkt, als je zo ook naar de wet kijkt, Je je ne ziet mérite jezelf, pas denk l'amour je, de Dieu. ik denk echt van dat God boos op mij moet zijn. Ik verdien echt zijn Personne ici liefde ne mérite niet. l'amour de Dieu. Niemand hier verdient de liefde van God. Personne ne mérite l'amour de Dieu. Niemand verdient de liefde van Je ne peux God. pas gagner l'amour de Ik Dieu. kan de liefde van God niet Dieu winnen. m'a aimé le premier. Hij heeft mij het eerst lief gehad. Dieu m'a aimé le premier quand il m'a conçu. Dieu m'a aimé le premier quand il m'a sauvé. Hij heeft mij geschapen. Hij is de eerste die mij bemind heeft. Hij heeft mij verwekt en hij heeft mij gered. Il a envoyé son fils il y a 2000 ans en pensant à moi qui allait naître 2000 ans plus tard. Hij heeft 2000 jaar geleden zijn zoon gestuurd. Toen heeft hij al aan mij gedacht, die 2000 jaar later is geboren. Il m'a conçu en sachant que j'allais commettre tous ses péchés, mais parce que son fils avait déjà tout pardonné. Hij heeft mij verwekt terwijl hij wist dat ik al mijn zonden heeft, al de zonden die ik ging begaan, terwijl zijn zoon ging sterven en ons ging Vous verlossen ne van al die devez pas zonden. laisser le diable vous dire l'inverse. Laat je niet toe dat de duivel tegen jou het omgekeerde zegt. Amen. Amen. Vous êtes libre. U bent vrij. Et la Bible nous dit contre la colère, En de en Bijbel, Romains 5, 9, in Romeinen 5 vers 9, maintenant justifié dans son sang, nu, now des justified te by zeker his zullen wij blood, nu we eenmaal gerechtvaardigd zijn door zijn bloed, nous sommes sauvés par lui de la colère. dankzij hem ontkomen aan de toorn. Plus de colère. Er is geen toorn, geen boosheid meer. Geen Arrête de woede voir meer. Dieu en colère contre toi. Il y a la colère contre le péché, il y a la Ouais. colère contre les nations qui sont dans le péché. Er is de Oui. boosheid tegen de zonde, boosheid tegen de naties, woede tegen de naties en de zonde. Mais si tu reçois le don de la justice Als je de gaaf par van le de Christ, gerechtigheid, si van de tu es rechtvaardiging door Christus ontvangt, justifié par le Christ, als je gerechtvaardigd bent door Christus, alors tu échappes à la colère. dan ontsnap je aan de woede van God. Jésus dit dans Saint Jean, il n'y a plus de jugement. Celui qui croit en ce que je vous dis là échappe au jugement. Degene die gelooft in mij, wat ik gezegd heb, ontsnapt aan het oordeel. Petite Het zal question. niet het oordeel zijn. Klein vraagje. Je finis à midi et quart, c'est ça? Moet ik al stoppen? 10 minutes. 10 minuten. 50 minutes. Qu'est-ce que je voulais dire? Petite histoire. Non, petite histoire. Ah oui, petite question. Si Jésus revenait maintenant tout de suite, Als Jezus nu zou terugkomen, qui est sûr d'aller au ciel? wie is er zeker van dat hij naar de hemel gaat? Alors vous réfléchissez, vous levez la main une bonne fois ou pas du tout, mais vous faites pas à moitié. Niet half of helemaal, of niet maar Il y en a qui se helemaal. grattent l'oreille, qui font... Ik wil een Qui duidelijke est handen. sûr, hein? Jésus, tadam. Dus Jezus die komt. En wie is er zeker van?
Ok, là ça baisse, ça monte, ça baisse. Ok, En dat gaat op en neer een beetje, maar levez tous la main. allemaal de hand opsteken. C'était la bonne réponse. Levez la main de manière prophétique. Doe het op een profetische manier. Steek je hand op. Parce que vous avez été sauvés, Omdat u gered bent, justifiés, gerechtvaardigd que bent. votre vie est cachée en Dieu avec le Christ, Omdat uw leven is verborgen in Christus. que celui qui croit en la parole échappe au jugement, Degene die gelooft in het woord ontsnapt aan het oordeel. alors vous êtes déjà dans le royaume de Dieu. Dus u bent al in het koninkrijk van God. Et la venue du Christ sera juste un dévoilement du ciel, mais ce ne sera Dus pas un jour de jugement pour vous. Dus de komst van Christus zal Voyez? slechts een ontsluiering zijn Vous pouvez baisser la main. van de hemel, maar niet een dag C'est van ex- oordeel voor jullie. C'est extrêmement important. Si Dat vous is heel avez belangrijk. Laat je handen maar zakken. if you hesitate to, Als je aarzelt, hè, het is heel belangrijk. Als je aarzelt, c'est parce que vous pensez selon la chair. omdat jullie denken, dan denk je volgens het vlees. Nog steeds. Et donc selon le mérite. En dan denk je nog volgens de verdiensten. Het idee van de dat je het Arrêtez moet de vous verdienen. penser selon le mérite et Nee, selon la stop chair. met te denken dat je het moet verdienen. En Vous volgens het commettez, vlees. nous commettons toujours des péchés, Wij effectivement, begaan altijd dans la zonde. chair. In het vlees zullen we altijd zondigen. Mais notre identité est Maar onze- nouvelle. Maar onze identiteit is nieuw. Il y a eu une rupture entre le péché et mon Er identité. is een breuk tussen de zonde en mijn identiteit. Je ne suis pas mon péché. Ik ben niet mijn zonde. Je suis fils de Dieu, Ik mais ben je commets zoon- encore des péchés dans la Ik chair. ben zoon van God, maar ik bega nog zonde in het vlees. J'attends la résurrection de la Ik chair. verwacht de verrijzenis Et van la vie het du monde à lichaam en de toekomstige leven. Mais la réalité du ciel, je la vis Maar dès maintenant par la foi. De werkelijkheid, de heerlijkheid van de hemel que je leef ik suis nu déjà al in het geloof. Want ik ben nu al, Ressuscité avec le ik Christ. ben nu al verrezen in Christus. Et cette réalité-là En doit Deze werkelijkheid, door het geloof, influencer la réalité de ma chair. die beïnvloedt dus de realiteit van mijn Ça vlees. doit influencer la réalité de ma chair. Beïnvloedt de realiteit van mijn vlees, de werkelijkheid van mijn vlees, mijn leven in het vlees. Tu dois influencer tes pensées, Je moet je gedachten beïnvloeden. tu dois influencer tes sentiments, Je moet je gevoelens beïnvloeden. tes paroles, Je woorden die je spreekt. tes actions, De daden die je doet. par la proclamation de qui tu es, Door te proclameren wie je en bent. libérant la puissance du Saint-Esprit qu'on verra ce De soir. Heilige Geest die we vanavond gaan ontvangen. Om die vrij te zetten. Mais le point de départ, Maar het vertrekpunt. c'est que tu te positionnes dans la justice et dans la grâce. Dat je je positioneert in de genade en in de gerechtigheid. De Si tu fais pas rechtvaardiging door ça, het si, geloof. si tu ne fais pas ce point de départ, le reste de la vie dans l'esprit n'est pas possible. Als je dat vertrekpunt niet hebt, als je dat niet doet, dan is het leven in de geest daarna niet mogelijk. Je reçois l'abondance de la grâce. Ik ontvang de overvloed van Ça y est. genade. Ça y est. Je reçois Alors, zeg het, l'abondance zeg het. de la grâce Ik ontvang de overvloed van et le don genade. de la justice. En de gave van de gerechtigheid. Et je régnerai dans la vie En ik zal regeren in mijn leven. et je régnerai par le seul Jésus-Christ. Door Jezus Christus alleen. Encore une fois. Je een reçois keer. l'abondance de la grâce Ik ontvang de overvloed van genade. et le don de la justice. En de gave van de gerechtigheid. Et le don Door de het la- geloof. Je régnerai dans ma vie Ik zal regeren in mijn leven. par le seul Jésus-Christ. Door Jezus Christus alleen. Amen. Alléluia. Halleluja. Acclamez le Seigneur. Amen. Acclamez le Seigneur.